Maak je handen houden. We hebben net even een pauzetje van het fietsen genomen. Een hele grote pauze, want we hebben ontzettend veel kilometers gemaakt. Ja, en net even wat lekkers gedronken en gegeten natuurlijk. Ja, want dat hoort erbij, hè? Dat maakt het extra leuk. Ja. Waar komen jullie vandaan? Wij komen allebei uit Twente, maar we wonen in Groningen. En we zijn helemaal gek op Friesland. En we gaan nu de Afsluitdijk over. En ik heb begrepen dat Noord-Holland eigenlijk ook West-Friesland is. Hè? Dus, We hebben net weer ergens gekampeerd, hier in de buurt. Het was ook Bij de prachtig. boer? Bij de boer inderdaad. Heel erg leuk, aardig, prima. Ja, want dat is eigenlijk het leukste van vakantie vieren, om de vrijheid te hebben. Om daar naartoe te gaan waar je wilt en dan ook te slapen wat je onderweg tegenkomt. En dat kan echt nog in Friesland. Jullie zijn nu bij Hegebeintem. Wat deed jullie hier stoppen? De heuvel en dan zo'n kerkje even zien aan de binnenkant hoe mooi dat uitziet. Nog steeds De wierde, hè? na een aantal eeuwen. De wierde inderdaad. De wierde in Groningen, de terp in Friesland. En dit is de hoogste terp van Friesland, heb ik begrepen. 9 meter, hè? Een gedeelte ervan. Dus dat is wel heel interessant, moet ik zeggen. Want gaan jullie vaker samen te fietsen? Ja, zeker gaan we vaker fietsen. Ja. Mirjam werkt nog heel veel. Dus dat is voor haar ook heel belangrijk dat ze dan de vrijheid heeft in een aantal dagen. En dat we dan lekker fysiek goed bezig zijn met de fiets. Ja. Ik ben meer een hardloper, zij is meer fietsen. Ja. Dus de volgende vakantie wordt een hardloopvakantie? Wie weet.